Hi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video ga ik met jullie mijn favoriete producten van januari bespreken. Ik heb het mandje erbij gepakt, dus het is een beetje middelmatig. Misschien dat ik nog dingen onderin tegenkom, maar zoals ik het nu zie lijkt hij niet heel vol te zitten. Maar dat komt ook omdat er toch wel een aantal producten waren die ik niet fijn vond. Maar goed, ik ga jullie gewoon laten zien welke producten ik fijn vond. Dus mocht je daar benieuwd naar zijn, zou ik even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Ik begin met een face serum. Dit is de Skin Loving Sensitive Face Serum van Essence. Dat is deze. Ik heb meerdere producten uit deze lijn geprobeerd en die bevielen mij heel goed. Dit serum is vrij van olie, alcohol, siliconen, parfum, parabenen en oliën. Dat is heel fijn. Ook belooft het serum de elasticiteit van de huid te versterken en ook zeg maar vermoeidheid te verbergen. Ik vind het een beetje lastig om daar iets over te zeggen of dat hij dat echt doet. Het serum voelde heel fijn aan op mijn gezicht. Je kunt hem heel makkelijk zeg maar verdelen omdat hij dus een pipet heeft, waardoor je heel makkelijk het product kunt verdelen. Ik zal gelijk even swatchen. Daar zul je niet heel veel van zien hoor, want hij is verder gewoon transparant. Al heeft hij een beetje een melkachtige textuur als je zo door het flesje heen kijkt. Dit is hem. Hij ruikt inderdaad verder helemaal niet. Maar hij voelde wel gewoon heel fijn aan op mijn huid. En ik vind het wel heel fijn dat hij eigenlijk heel neutraal is. Omdat ik merk sinds ik ouder word dat mijn huid toch niet meer zo heel goed gaat op alle producten. Maar deze vond ik gewoon heel fijn aanvoelen. Het trekt lekker snel in. Dat vond ik wel echt een pluspuntje. Dan heb ik twee nagelproducten. En dit zijn producten van Max Factor. Dit zijn de Nailfinity Gel Color en Gel Top Coat. Ik heb hier allereerst deze. Dit is gewoon een nagellakje. Dit is de kleur 240 Starlet. En die breng je gewoon aan op je nagels. Bleef echt super goed zitten. Echt heel fijn. Heeft eigenlijk een heel basic kwastje. Ik vond het een heel mooi kleurtje. Dit was de eerste nagellak die echt nou 7 dagen bleef zitten zonder dat ik chips kreeg. Dat belooft hij ook om langdurig te blijven zitten. Dus dat is echt fijn. Hij droogt overigens zonder lamp. Want het is wel een gel lakje, maar daar heb je dus geen lamp bij nodig. En om hem dan af te maken breng je een laagje van de topcoat aan. En ja, ik was echt heel erg tevreden. De topcoat maakt hem nog net weer iets glanzender. Omdat het een beetje deze glans niet heel erg van zichzelf. Omdat hij ja, toch een... Ja, het is niet een hele gladde nagellak, zeg maar. Het is omdat je hem wel voelt zitten op je nagels. Door de textuur die hij heeft. Maar dat komt gewoon door het kleurtje. En als je hem aflakt met deze, is het echt heel fijn. Deze heeft de naam 100 The Final gekregen. En ja, ik vond deze combinatie heel fijn, omdat hij heel goed bleef zitten. Dus van die kleur zou ik zeker nog een paar kleurtjes erbij willen hebben, als ik die kan vinden. Want die vind ik echt heel fijn. Ik ga een beetje graaien onderin. Dat is altijd wel gezellig. Oh ja, dan heb ik hier een paar producten uit een limited editie of trend editie van Essence moet ik zeggen. Ik ga hier niet te lang bij stilstaan, want hier is al een video van online gekomen. Mocht je deze gemist hebben en alsnog willen bekijken, ik zal de link even in de beschrijving zetten. Dit is de X Beauty Bands Everyday is a Mystery collectie. Ik heb hier allereerst een lipgloss. Het is een plumping lipgloss. Ik moet zeggen, hij gaf geen plumping effect, maar ik vond de kleur wel heel mooi. Het is de 02 Everyday, dus dat is deze. Ik zal hem nog even swatchen. Hij heeft een heel basic applicatortje. En die ziet er dan zo uit. Deze vond ik echt wel heel leuk. Gewoon qua kleur zag er mooi uit. Dus die zag je ook gewoon heel leuk. Dus dat vond ik echt top. Ik zal het gelijk even eraf halen, want anders zien we de volgende swatches niet. Dan heb ik hier ook de pH Reacting Blush Stick met de naam 01 We Need More. Dit is dus zo'n blush stick die paars is, maar uiteindelijk wordt die roze op het gezicht, omdat hij dus reageert op de pH-waarde. Zo ziet hij eruit met de swatch. Niet heel duidelijk, maar op het gezicht werkt hij wel heel erg mooi. Zo was ik wel van onder de indruk. En het laatste wat ik heb is het oogschaduw slash eyeliner paletten.
Dat is deze, super mooi vormgegeven. Heeft de naam 01 Who Would You Like To Be Today? En hier zitten dus drie eyelinertjes in en 10 kleurtjes. Ze zien er zo uit. Ik zal er nog even een paar swatchen. De eyeliners waren op zich mooi. Ze werden wel iets intenser dan ik had verwacht. Maar ik had ze wel iets intenser nog verwacht dan wat ze deden. Dit zijn eventjes de oogschaduwkleurtjes. Ik kan even kijken of ik ook nog eventjes een eyelinertje kan swatchen voor jullie. Die eyeliner die moet je trouwens activeren met wat water. En dan komt die zeg maar, komt de kleur er intenser uit. Maar wat ik zei, het viel mij, kijk dit is hem, met het nat maken toch nog een klein beetje tegen. Omdat ik ze intenser had verwacht. Maar je zou de eyeliner, omdat ze eigenlijk gewoon op basis zijn van poeder, ook gewoon als oogschaduw kunnen gebruiken. Maar desondanks vond ik het wel een heel leuk palet. Wel wat gewaagd, maar toch wel heel tof. Dat is die. Ik zie wel. Ik zie veel Essence en Catrice. Van Catrice heb ik dan een brow brush pen. Deze is long lasting. Ik heb deze in de kleur 020 medium brown. Dit is een semi-permanente wenkbrauwpotlood. En heeft een ultra fijne tip voor een naturel uitziende wenkbrauwen eigenlijk. Je moet hem schudden voor gebruik. Hij ziet er zo uit. Ik vond hem toch wel heel fijn. Dit is het puntje. En hiermee kun je dus heel fijn je wenkbrauwen inkleuren. En normaal ben ik niet zo van de wenkbrauwpotloodjes. Maar deze vond ik toch wel heel erg fijn. Ik heb hem even geswatcht. De kleur kwam goed overeen met mijn wenkbrauwen. Als ik echt de lichtste kleur neem, dan is het eigenlijk niet heel, heel mooi. Want het is toch wel een medium kleur. Maar deze vond ik gek genoeg wel heel fijn in gebruik. Omdat hij gewoon echt wel goede pigmentatie had. Je haalt hem er ook gewoon heel makkelijk af hoor. Als je s'avonds je make-up eraf haalt, kun je hem er gewoon heel makkelijk afhalen. Dus dat is niet zo'n groot probleem. Maar ik vond hem wel heel fijn. Dan heb ik van Essence 2 potloodjes. Ik heb hier allereerst een Kajal pencil. Dit is in een 08 Teddy. Dat is deze. Het is een bruine kleur. Dit is dus zo'n potlood die je zelf moet slijpen. Hij ziet er zo uit. Ik ben normaal niet zo van de potloden die je zelf moet slijpen. Maar ik vond de pigmentatie van deze wel heel mooi. Ik vond het ook leuk. Een keer een wat ander kleurtje. Want ik draag voornamelijk zwart, maar ik vond bruin ook wel heel erg leuk. Voelde op zich ook eigenlijk prima aan op mijn ooglid. Dus dat vond ik heel fijn. En dan heb ik een Long Lasting Eye Pencil in de kleur 05 Zest La Vie. Dat is deze. En deze is wel een heel bijzonder qua kleur, want die is dus zilver. Vind ik zelf wel heel tof. En dit is dus zo'n potloodje wat je omhoog draait. En dat zijn wel echt mijn favorieten. Deze blijft echt het allerbeste zitten. Ik moet ook zeggen, ik moest echt een beetje moeite doen om hem uiteindelijk eraf te krijgen. Maar het is gewoon gelukt. Dus daar was ik wel heel erg blij mee. Die ziet er zo uit. Ik hoop dat de swatch goed overkomt. Hij zit dus hier. Heel mooi kleurtje. Ook heel erg leuk met een wat feestelijkere look. Dus ja, ik was hier wel weer enthousiast over. Dan heb ik 2 mascara's. Dit zijn de Pure Volume Mascara's van Catrice. Ik heb hem in de gewone variant en in de waterproof variant. Ik vind de verpakkingen er prachtig uitzien. Gewoon ook de luxe zeg maar met deze mooie dop. Dat vind ik heel erg mooi. Ze hebben eigenlijk gewoon een heel basic borsteltje. Die ziet er zo uit. Maar mijn wimpers kregen hier zoveel volume van. Ik was echt onder de indruk. Normaal heb ik dat niet zo heel erg snel met een mascara. Maar deze, die gaf echt heel veel volume. Ik vond echt dat mijn wimpers er heel mooi gesepareerd uitzagen. Het was echt gewoon heel mooi om te zien, vond ik persoonlijk. Dit is de gewone variant. En de waterproof variant doet eigenlijk precies hetzelfde. Heeft verder ook gewoon een beetje hetzelfde borsteltje. Maar hij is ook echt waterproof. Want ik heb hem even getest. Ik heb ze allebei op mijn hand gedaan.
Toen heb ik over allebei de mascara's water laten lopen. En de waterproof variant die liep echt niet uit. En ik merk toch nog wel eens dat sommige mascara's die beloven waterproof te zijn, het niet zijn. Maar deze is absoluut waterproof en geeft echt veel volume. Dus dit is echt ook een aanrader. Dan heb ik 3 nagellakjes van Essence. Dit zijn de Shine Last & Go nagellakjes. Ik heb hier allereerst de kleur 84 Hier Is Om. Dat is een beetje een roestkleurtje lijkt het. Ja, oh, het is ook niet echt oranje. Maar ja, het is een combinatie. Ik vind het een beetje moeilijk uit te leggen, maar hij is heel mooi. Ik zal even het kwastje laten zien. Ze hebben gewoon een vrij basic kwastje. Maar echt heel fijn. Hele fijne nagellak. Bleef gewoon mooi zitten. Het is niet, deze bleef op zich nog best wel lang zitten. Het is natuurlijk niet dat je helemaal geen chips krijgt. Maar het viel me nog mee qua chips. Ik vond de kleur ook echt wel heel erg leuk. Dus dat is allereerst deze. Dan heb ik ook een groen lakje. Dat is deze. Heel mooi ook. Met de kleur 83 Trust In Me. Bleef ook eigenlijk wel goed zitten. Af en toe wat chipjes, maar het was niet heel overdreven veel. Dus dat was ook prima. Dus een heel leuk kleurtje ook. En dan heb ik gewoon een basic witte. Dat is deze. En dit is de 33 Wild White Ways. En dit is gewoon een leuk lakje. Bijvoorbeeld als een nagellak heel licht is. Dan kun je deze aanbrengen en dan wordt de kleur wat intenser. Dus als je hem als basis aanbrengt, dan krijg je een intensere nagellakkleur. Bijvoorbeeld bij deze nagellak had het ook wel gekund, want deze is niet heel intens. Maar ja, echt wel, het werkt echt. Dus dat is echt wel heel fijn. Mocht je nagellak hebben die heel licht is, breng er even een witte kleur onderaan en je kleur wordt wat intenser. Dus dat is heel fijn. Dan heb ik nog een oogschaduwpalette van Catrice. Dit is het Hint of Mint palette uit de Pro Slim Eyeshadow Palette Collectie. En dat is deze. Deze heeft de naam 010 Artistic Vibes. En hier zitten dus best wel veel mintkleurtjes in. Dit zijn de kleuren. Je krijgt in de deksel een spiegel. En dan zijn dit de kleurtjes oogschaduw. Ik vond ze wel heel leuk. Ik vond ze minder basic als anders. Tuurlijk, er zitten echt een paar kleuren bij waarvan je denkt best wel basic. Maar dat viel uiteindelijk met de looks maken. Vond ik echt dat er leuke looks uitkwamen. Dit is de pigmentatie. Ze zijn echt wel goed gepigmenteerd. Je hebt shimmer kleuren en matte kleuren. Dus dat is wel heel erg leuk. Er zit ook variatie in. Ik vond het wel leuk, want het zijn eens een keer... Ja, ik vind vooral die mintkleuren erin heel erg leuk. Ik heb al vaker deze palettes geprobeerd. En ik ben er eigenlijk elke keer wel enthousiast over. Dus ook deze viel zeker in de smaak. En dan heb ik als laatste ook nog een oogschaduwpalette. En dat is het Just Say Cheese Nine Color Eyeshadow Palette van Fab Factory. In de vorm van een camera. Deze heeft 9 kleurtjes, is ook vegan en zag er gewoon super mooi uit. Hier komt trouwens nog een video van online, maar ik weet nog niet precies wanneer. Maar die komt er zeker nog aan. Ik vind hem er heel mooi uitzien. En dit is de binnenkant. Ik vind dit in die deksel ook super leuk, die camera accenten heeft. En dit zijn dan de kleurtjes. Je kunt er echt leuke looks mee maken. Ook hier is het een combinatie van shimmer en matte kleuren. Dus je hebt best wel weer wat variatie. En voor een heel goedkoop oogschaduwpalette, want ze kost echt bijna niks. Hij komt bij de Action vandaan. Ik weet de prijs zo uit mijn hoofd niet. Is die echt heel erg goed. Kijk, dit is de pigmentatie. Die ziet er zo uit. Goed gepigmenteerd, goed te blenden ook. Echt, dat vind ik ook altijd wel belangrijk als oogschaduw goed blendbaar is. En dat was hij ook zeker. Dus echt een super leuk palette voor een klein prijsje. Dus zeker de moeite waard als je daar geïnteresseerd in bent om hier eens voor bij de Action te kijken. Want hij was echt heel fijn en de vormgeving is ook gewoon super leuk. Dan waren dit al mijn favoriete producten van januari. Ik ben er wel super blij mee. Ik vind het ook leuk dat ik dit nu weer lekker toe kan gaan voegen aan mijn stash. Toch altijd wel weer fijn als er een aantal producten bij zitten die ook gewoon echt bevallen. En ja, ik ben er gewoon heel erg blij mee.
Ik ben benieuwd of jij al eens een van deze producten hebt geprobeerd. Of dat je eventueel geïnteresseerd bent in deze producten. Deze collectie is dus een trendeditie. En ik kreeg onder de video die ik had gemaakt ook al wat reacties. Dat mensen zeiden, helaas, hij is bij mij al helemaal uitverkocht. Op internet heb je kans dat hij nog te koop is. Parfum Dreams heb je kans dat hij hem nog heeft. Of Notino, dat is ook nog een kans dat hij hem ook nog heeft. Want ik heb hem daar nog kort geleden nog wel zien staan. Dus mocht je daar benieuwd naar zijn, zou je die dus inderdaad daar nog kunnen vinden. Ik denk in de winkel inderdaad dat hij inmiddels al uitverkocht is. Ik hoop in ieder geval dat je het weer leuk vond om naar deze video te kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje met mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf door op de rode button te klikken. Daarnaast staat ook een belletje. En als je die aanklikt, krijg je een melding zodra ik een nieuwe video heb geüpload. En hoef je niks meer te missen. Vond je deze video leuk, doe dan zeker even je duimpje omhoog. Ik wil je voor nu in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken. En ik hoop je bij een volgende video te mogen zien. Doei!